winners have a belief. Ja, dan weer freestyle, man. The crowd's disbelief. Freestyle. Alles is die kop uit. Waarom? Huh? Ja, dan met zo'n lang laat weer een freestyle. Wat je die man? Nou, je moet niet schrijven wanneer je ze uit mij was, alright? Sorry, huh? Als je, ja. Like. Fox, man. Ik is moe van die jongens, de klomp van die mannen, we strippers, wel een kinders, klomp van die mannen, als bekende zullen, als de veel bekende zullen, als ze klompie members zullen, ze klompie binders zullen. Yun man, patay. Maar je hebt ons auto, ne? Ze beroep aan mij, ne? Ja, lang laat weer een freestyle, maar zo right? Right weer een beetje freestyle, man. Alles uit die brein zit, like. Al die goede wat we aan het doen in die straten, al die goede wat we aan het doen en doen en nou jou dit is, hou aan van mij en mijn daden, like. Al die goede wat ik aan het doen in die ane, like. Als kom maar nou uit in die dagen, like. Yo, oh, ik kan niet zo goed aan de geloof niet wat die als ik live, like. Al die goede wat ik aan het doen in die straten. Ik is een lyrical hond, like. Ik is een lyrical don, like. Ik is een lyrical hond, like. Ik is een lyrical don. Check aan mijn straat, check aan mijn school en wijzers. Als ik een trap naar boven thuis woon. Als ben je zijn number wat derde speaker naar buis, jong. Check me naar vol en wijs, jong. Ik hoor wat ik een sluit naar boven op. Los ik om duizelig, los ik kan niet duizelig. Luister gewoon. Ja, weer freestyle van die Benji af, man. Was je stil niet, maar niet weer gezet in een reminisce. Like, I miss you. Like. Like, nice. Like, als je nou vol in wijs, ik is die lyrical don. Kijk hoe gooi ik, jullie imps nou allemaal naar binnen die droom. Ze kan me zo goed slaat, mijn numbers